Ja, vrienden. Ha. Ik ben speciaal naar een Nederlandse winkel gegaan om dit te halen. Want ik kreeg dus ineens, ik kreeg ineens een aanval van trek in oliebollen. Ja. En Jut, zegt tegen mij, je bent niet goed bij je hoofd, doe niet zo raar man. Hier, kijk nou naar buiten. Zegt ze, hier, kijk naar buiten. Nou, kijk mee. Het is hier inderdaad, het is hier warm. Het is hier 33 graden. Ze zegt, je gaat niet hartje zomer, ga je oliebollen zitten eten. Ik zeg, nou, ik wel. Ik wel, want ik heb er toevallig heel erg veel zin in. En ik hou van oudejaarsavond. Ja. Dat vind ik namelijk de gezelligste avond van het jaar. Heerlijk gezellig bij elkaar. Overdag al een beetje een oliebolletje bakken. Dan s'avonds een beetje oudejaarsconferentie. Dat weet je wel. Nou goed, ik ben de hele tijd bezig geweest. Hier met het beslag al. Kijk, kijk, kijk. Hier. En, wow, is dat even mooi gerezen. Dat ziet er dus top uit. En ja, ik moet het allemaal zelf doen. Want Jut, ik zeg het al. Die wilde niks mee te maken hebben. Nee, want die staat een beetje zagrijnig achter de camera nu. Ja, ja, whatever. Even kijken of mijn vet heet genoeg is. Dat zal wel. Kijk. Oh, ik heb er zo verschrikkelijk veel zin in. Moet je ook doen. Gewoon, lekker. Gewoon, kan je niet schelen. Elk moment van het jaar, als je er zin in hebt, pak een oliebol. Ja, lepels moeten eerst in de olie. En dan pak ik hier een beetje zo uit, zo. Zo, kijk. Ik heb er maar 2 of 3 nodig, hè. Ja, Jut wil hem toch niet. Nee, die wil, die wil gewoon geen oliebol. Nee. Ja. Ja, dan heb ik al het beslag gemaakt voor mijn 3 oliebollen. Het maakt mij helemaal niks uit. Hup. Hoeveel minuten moet dat, schat? 4. Je hoort het wel, hè? Gezellig, hè? 4. Ja. Ik kan me helemaal niet schelen, hoor. Want ik ga gewoon door. Ik heb zin in een oliebol. Ja. Alleen die lucht al, hè? Die olie, die gebakken olielucht. En dat, weet je, met die oliebol samen. Heerlijk, gewoon heerlijk. Ja. Zo. Ja. Ze zijn een beetje klein, maar dan neem ik er straks gewoon nog 3. Ja, tuurlijk. Ja, vrienden. Nee, daar gaat hij. Nou, huppakee. Hey, alvast een goed oud jaar.